Dat kun je opnemen. Filmcamera. Mag ik die rest? 60 uur weg. Ja, dan ben je. Doe maar, lul maar in het Ik weg. wil niet weg. Ik wil dit ook. Gaaf hè? Ja man. Helemaal groot scheepje zoals je kijkt. Hartstikke mooi. En we hebben net onze vakantie geboekt, dus hij is hartstikke daar. Oh, wat is dat hè? Oh. Paas is alweer toch? Oh, dat is jij dan het Nijhuis? Oh, nee, grapje. Hey, video! Ik belde me van de week nog. Hij zegt, je moest nu was. Niet een val voor. Ah, wat leuk. Ik ben wel meneer Bouw. Oké. Hey Sir. Hey. Sandora. Wat moet er nog gebeuren? Pas je dan? Krijg je een tweekeer klaar? Ja. Hij wil hem doen. Die worden ons schatje zetten, die worden ons